meisken. Wat mooi dat je weer binnen hier bij de opening van de nieuwe sluis. Er wie een soort belangstelling bij de opening van de sluis die verneemd is naar Prins Friso. Eerst volgde er wat spektakel op het wetter. En daarna wie de eer aan de koning om de nieuwe poorten van zijn provincie officieel te openen. Mensen moesten hier soms wel 3 uur wachten en het is hier altijd de wind, like als nou. En dan is dat echt wel spectaculair van hoe kom ik die sluis zien. Nou, dat hebben we nou heel uitnodigend maken met zachte walkanten, met green en het is echt wat dat betreft een hele vrolijke sluis worden. Na de officiële opening volgen er een visite aan de sluiswachters. Een paar minuten praten ze met de majesteit. En wat volgen wie zelfs een compliment van de koning. Goeiedag. Goeiedag. U ook allemaal gefeliciteerd, hè? Dank u. Dat is prachtig mooi. Ja, hij vond het mooi. Hij vond het mooi en hij sprak uit dat hij er hoopte dat hij er snel gebruik van kon gaan maken in zijn vrije tijd. Bij zo'n koninklijke visite is het voor het publiek altijd maar weer afwachtje. Want je de koning ook echt goed te zien krijgen. Voor het jonge publiek wie het wat dat aangeeft een topdag. Nou, hoe wie dat, de koning van dichtbij? Leuk. Wat wie er zo leuk om? Nou ja, ik heb een foto van hem maken en hij joeg high fives. En zou ik een high five van hem aan? Ja. En mag ik die foto eens zien? Jawel. En heb ik een high five kregen? Ja. Ik ook. Ja, ik ook. Iedereen. Ja. Iedereen. High five.